In deze video leggen we uit hoe je de tent op- en afbouwt. Dit zijn de onderdelen die je nodig hebt. De basistent is voorzien van een vast kuipzeil. Zoek een plek waar de ondergrond mooi vlak is. Gebruik een ondergrondzeil om de bodem van de tent schoon te houden en rol de tent uit. Zet het kuipzeil in deze volgorde vast met de grondpennen. Sla de grondpennen schuin de grond in. Zo blijft het grondzeil ook in gebruik goed vastzitten. Open de beide tentdeuren en sla deze open naar achteren. Pak de blauw gemerkte nokstok en de beide rood gemerkte voormasten en zet ze in elkaar. Schuif de nokstok in de stoksleuven aan de bovenkant van de gevel. Breng ook de beide voormasten aan en voer de pennen door de nokogen in het dak. Plaats de onderkant van de voorstokken binnen de rand van het kuipzeil. Sla de deuren weer terug en trek met de luifellijnen de gevel overeind. Zet de beide luifellijnen vast. Zet de beide luifelstokken onder de luifel. Met de schuine stokplaatjes fixeer je de stokken op de juiste plaats. Plaats de hoofdmast. Laat eerst een onderste deel achterwege, zodat je nog makkelijk bij de nok kan komen. Breng beide geel gemerkte nokstokken aan tussen de voormasten en de hoofdmast. Zo installeer je de gordijnenset. Hang het achtergordijn op aan de hoofdmast en sluit de rits. Bevestig de klittenbandjes aan de hoofdmast. Hang ook het voorgordijn aan de hoofdmast en sluit de ritsen voor een deel. Breng het onderste deel van de hoofdmast aan en plaats de grote stokplaat. Sluit de ritsen tot onderaan. Bevestig de bandjes en het klittenband aan de muurtjes. Zo installeer je de binnentent. Rol de binnentent uit. Zet rondom de gespen vast aan de onder- en bovenkant van het muurtje. Werk hierbij van achter naar voren en leg het klittenband op zijn plek. Hang daarna de binnentent op aan de hoofdmast en sluit de ritsen aan de zijkanten. Breng de beide geel gemerkte nokstokken aan tussen de voormasten en de hoofdmast.
Breng het vierde deel aan bij de hoofdmast en zet de mast op het stokplaatje. Bevestig de laatste steekgespen, sluit de rits aan de wanden en plaats het klittenband aan de muurtjes. Plaats de beide stokplaatjes onder de voormasten. Rits de beide deuren dicht voordat je de tent gaat afspannen. Breng de regenkapjes aan op de bovenkant van het dak. Span de voorste scheerlijnen en zet de rest van de scheerlijnen vast in de aangegeven volgorde. Span de scheerlijnen in het verlengde van de naad waar ze aan vastzitten. Span de tent nog 1 keer na om hem helemaal strak en plooivrij te zetten. Zo installeer je het opbergschort. Plaats de ring over de pen van de voormast. Bevestig de lusjes aan de binnenkant van de tent. Zet het opbergschort vast aan de voormast. Zo installeer je de zijschermen. Haal de spanning van de voorste scheerlijnen. Plaats de D-ring over de luifelstokken. Span de voorste scheerlijnen weer aan. Zet het middelste spanpunt vast met een rubberen ring en een haring. Maak nu eerst de hoeken vast en daarna de overige punten. Bevestig ook het bandje aan de binnenzijde. Zet de slikrand vast met grondpennen. Zo installeer je de zonneluifel. Haal de spanning van de voorste scheerlijnen. Breng de D-ringen aan op de beide luifelstokken van de tent. Rits de zonneluifel vast aan de voorluifel. Plaats de luifelstokken terug op zijn plek. Breng de voorste scheerlijnen weer op spanning. Plaats de stokken van de zonneluifel aan de voorkant. Plaats de beide scheerlijnen een beetje schuin naar buiten. Breng de stokplaatjes aan onder de luifelstokken. Zo installeer je de varioluifel. Haal de spanning van de voorste scheerlijnen. Breng de D-ringen van de varioluifel aan op beide luifelstokken van de tent. Rits de varioluifel vast aan de voorluifel. Rits de varioluifel ook aan de zijschermen. Plaats de langste luifelstok in het midden en zet de middelste scheerlijn vast.
Plaats vervolgens de linker en rechter luifelstokken. Zet ook de overige scheerlijnen vast en span ze stevig aan. Zet de hoeken vast met rubberen ringen en haringen. De tent is nu helemaal klaar voor gebruik. Veel kampeerplezier! Zo sluit je de Vario-luifel af. Maak de scheerlijnen van de Vario-luifel los. Verwijder de luifelstokken. Haal de onderste ritsen van de Vario-luifel los en maak hem met de hogere ritsen weer vast aan de zijschermen. Span het middelste punt van de luifel met een rubberen ring en een haring naar de grond. Doe dat ook met de overige spanpunten. Nu leggen we je uit hoe je de tent afbouwt. Borstel de tent af als de tent helemaal droog is. Verwijder de Vario-luifel en vouw deze op. Verwijder de beide zijschermen. Maak de scheerlijnen los en verwijder de haringen. Laat de voorste scheerlijnen nog even vastzitten. Verwijder de regenkapjes. Maak de ritsen los van de binnentent of de gordijnenset. Haal het onderste deel van de hoofdmast weg om de gordijnen of binnentent te verwijderen. Verwijder de geel gemerkte nokstokken. Haal daarna de hoofdmast uit de tent en vergeet niet de voetplaat mee te nemen. Rol de deuren naar beneden. Maak de laatste scheerlijnen los en laat de gevel rustig op de tent terugvallen. Verwijder de beide voormasten en de blauwe nokstok. Sluit de ritsen van de deuren.
Verdeel het doek over het grondzeil. Laat het grondzeil zelf daarbij nog even vastzitten. Vouw vanuit de randen het doek naar binnen toe op. Vouw de voorkant als laatste uit, zodat deze bovenop komt te liggen. Maak nu het grondzeil los. Vouw beide zijden naar het midden en daarna nog 1 keer dubbel. Rol de tent op, van achteren naar voren. De pakriemen houden het geheel bij elkaar. De tent gaat in de tas, klaar voor een volgende vakantie. Bedankt voor het kijken. Heb je nog vragen? Neem dan gerust contact met ons op.